zweren. Je, oh ja, zodat ik één keer de naam... Nee, Games at Gear mag introduceren. Oh, oké. Ik wil de naam al noemen, ik lees gewoon mee, daar staat het. Ik ga niet de naam uit mijn hoofd kennen. Dat kapt jouw werkgeheugen op af. Die is benaderd. Die ruimte ik weiger. Sterker nog, ik zet de doos even voor ons neer. Dan hebben we gewoon onze auto-cue. De auto-cue is gewoon de doos. Ja. Oeh, pas op, Lenny. Tja. Ah. Oh, voor een shirtje goed. Zie je die naam? Boys op Twitter. Goed. Is dat jouw Twitter-handle? Dat is best wel een goede Twitter-handle. Dit is mijn Twitter-handle. Oh, nice. Rock on. We zijn weer terug van weg geweest. Gamers at Gear komt op een frequentere basis naar je toe. We gaan geen beloftes doen over hoe vaak, maar we zijn er wel weer. Nou, elke dag. Elk uur van de dag hebben wij een nieuwe tech-review voor je. Ja, we proberen elke dinsdag te doen, jongens. We proberen het oude stramien aan te houden. Dat is de ambitie. Fingers crossed. We gaan het proberen. Peter, we moeten een nieuw product mogen testen. En het is een AOC monitor. En in de traditie van monitoren met veel te lange namen met cijfers en letters, wat heb je nou weer meegenomen? Nou, ik heb daar de doos neergezet, maar ik ga dat niet onthouden. Het is de AOC LED 32 monitor Q3279VWFD8. Oeh, de 8 versie. Mooi. Nee, dat is belangrijk, want de D8 versie is het nieuwe model. Want dit model bestaat namelijk al heel lang. Mm-hmm. Tenminste, vorig jaar hadden ze dit model ook al. Ook voor dezelfde prijs, maar ze hebben er gewoon een nieuw model van gemaakt. En dat heeft allemaal te maken met het nieuwe paneel wat ze hebben gebruikt. Oké, maar even over de prijsklasse. Waar ongeveer zitten we in? 200 euro, net onder de 200 euro. Het is echt best wel een goedkoop scherm. Hij is 32 inch. Ja, dus dat is 32 snel. Inch. Ja. Hoe noem je dat als iets meer dan Full HD is, maar minder dan 4K? Oh, 2K. QHD. QHD. Ja. 1440p. Echt, voor dat geld is dat echt een super goed scherm. Ja, maar dat doet AOC best wel vaak, heb ik het idee. Die pakken een beetje de technologieën die al wat langer op de markt zijn, maar weten dat dan wel zo goedkoop te verpakken en nog steeds degelijk af te leveren. Is dat nou ook het geval? Zou je zeggen van 1440p, mooi? Ja, absoluut. Maar ik moet vooral zeggen dat, kijk, het is wel een gaming scherm, het heeft wel 5 milliseconden reactietijd. Dat is wel misschien iets minder gamer-y. Maar vooral de kleuren in het scherm, die hebben heel veel indruk op mij gemaakt. Dat heeft alles te maken met dat nieuwe paneel wat erop zit. En dan mag jij me uitleggen wat een paneel is. Oh, paneel is gewoon wat erachter ligt, wat zeg maar de pixels produceert en het licht. En die is ten opzichte van de vorige versie vernieuwd. En ik moet echt zeggen, heel vaak review ik beeldschermen en dan denk ik, je hebt een FPS-modus, je hebt een RTS-modus. Maar ik zie het verschil eigenlijk niet heel goed of het is een beetje bij de haren erbij gesleept. Maar dit scherm, ik zweer, als je hem op first-person shooter-modus zet, wordt het veel feller, zodat je... Ja, eigenlijk veel beter ziet. Maar als je hem op RTS zet, wordt het veel kleurrijker. Zodat je weer een soort van mooie RTS beleeft. Okay. Die verschillen zijn ontzettend goed. En het kijkt ontzettend rustig. Oké, dat is nice. Ja, IPS-panelen over het algemeen de beste panelen als het aankomt op kleurreproductie. Dus het is mooi om dat nou ook zo te zien. Maar het ziet er sowieso ook niet zo per se heel gamerachtig uit, heb ik het idee. Nee. Maar er zitten dus wel gaming features op. Ja. Maar ook wel weer 5 milliseconden responstijd. Het is geven en nemen. Het is geven en nemen, dat zie je natuurlijk aan de prijs. Ze moeten ergens op inleveren als het ware. Er zit echt geen poespas op dit scherm. En dat vind ik fijn. Heel vaak zijn beeldschermen... Een beetje te schreeuwerig wat mij betreft. Dit is echt wel heel strak aan het iets wat te strakke af. Het is gewoon simpelweg een ijzerplaatje waar die op staat. Hij wiebelt ook echt best wel heftig. Dus wel een dingetje. Het is best wel een smal steuntje waar die op staat. Oh. Je kan hem draaien. Kijk ook tot 22 graden. Wat gewoon genoeg is. Niemand draait meer, want dan zie je het scherm niet meer. Maar dat is het, weet je wel. Verder zit geen USB extra poort in. Er zit niks in voor je mobiele telefoon. Er zit speakers er ook. Speakers zitten er niet in. Ja, godzijdank, want dat is altijd zo'n flut feature. Ja, zo'n flut feature. Ja. Er zit wel een mini jack in voor je headphones eventueel, als je dat direct in je beeldscherm wil doen. Dat dan weer wel. Dat dan weer wel. Een afweging om dan dat wel weer mee ja, te Ja, en nemen. Ze hebben ook echt 2 knopjes voor harder en zachter voor alleen dat ding. Maar goed, echt. Maar daardoor schreeuwt hij ook niet. Weet je, het is niet een beeldscherm wat heel erg spreekt. Kijk, ik heb 2 witte curved Samsung monitoren. Ja. Dat spreekt nogal. Ja, op een zwart bureaublad dan springt dat er wel precies. uit. En dit is wel iets meer in mee in. En ik denk dat dat voor heel veel mensen ook een voordeel is. Ja, nee, ja, sowieso. Ik vind het persoonlijk ook wel fijn om af en toe strakke monitoren te zien. Met niet al te veel, weet je al, gebogen, curved, RGB, allerlei gekke vormen erin. Ik bedoel, we willen toch ook gewoon een strakke scherm af. We willen gewoon een strak scherm. 32 inch trouwens gewoon bijzonder groot. Ja. Zeker voor de gemiddelde gamer. Ik heb
toevallig heb ik twee 32 inch schermen, dus ik ben er heel erg aan gewend. Mm-hmm. Maar toen ik deze doos binnenkreeg, dacht ik wel van jezus, dit is eigenlijk groot. En vroeger kochten wij televisies van 32 inch. Ja, kun je je dat nog herinneren? Ja. 81 centimeter. Ja, dat zeker, zeker ja. wel. Ik heb nog zulke televisies gehad. Zo'n HD Ready TV van... van Sharp of zo. Ja, precies. Ja, van Philips in jouw geval. Ja, natuurlijk. Ja, Eindhoven represent natuurlijk. Zeker. Even over de framerate. Dit is gewoon, is dit 60 frames per seconde, 60 hertz? Of gaat het ook nog hoger in die zin? Hij gaat tot 75 hertz. Oké, dus iets hoger, maar niet per se dat je denkt van nee, wow, e-sports is... ready, competitive, CSGO gaat nu zo nee, maar dit is voor de gemiddelde gamer echt een heel erg kwalitatief goed scherm. Maar vooral, kijk, die gamer features als milliseconden en hertz, dat is echt, ik snap het. Als je e-sports doet, dan is dit niet jouw ding. Nee. Maar waar dit scherm gewoon ontzettend goed in is, is gewoon de kleuren. Het paneel is gewoon fucking goed. Ik heb het Samsung scherm ernaast. Op deze AOC is gewoon het zwart, is echt zwart, weet je wel. En de kleuren, je kijkt zo rustig naar dit scherm, dat ook bij tekstverwerken bijvoorbeeld, heb ik rustigere ogen met dit scherm. Is echt waar. Oké, ja, dat zijn goede functies. Mooi paneel. Degelijk basie. Ja, degelijk basie. Ook, ook uit Taiwan komen degelijke basies. Ja, en zeker voor de prijs van nog geen 200 euro staat hier op... verschillende bol.com-achtige sites. Doe er je winst mee. Doe er je winst mee. Ik zag al dat een gamersbezoeker hem gekocht had, naar aanleiding van mijn review. Oh, netjes. Okay. AOC als je kijkt. AOC als je meekijkt. Ja. Influencer. Ja, kleinste influencer van Nederland zit hier even. Hoe is dat niet je Twitter en Instagram-handle? Ja, weet ik niet. Dit is goed, branding. Hoe dan ook, AOC, veel te lange modelnaam. Daar heb je het voor de Gamers Net Gear aflevering daarvan. Als je er meer over wil weten, Peter zei het al, check ook even de geschreven review voor alle specs, details, meer fotootjes en dergelijke. En Peters uitgebreide mening over het scherm. Hopelijk heb je genoten van de video en hopelijk tot snel op gamersnet.nl. Tudu.